De 10.000 kilometer lange Frieske waterleiding had 200 sensoren kregen. Vitens was ze de kwaliteit van het drinkwater beter in de gaten houden. Ik ken een lek in de leiding jeder voen worden. Het gaat nevens het bedrijf om een vroedwierde primeur. Vanmiddag om 4 uur wordt er in het gemeentehuis van Tietjerkstradiel informatie joen over de komst van een vlechtelingenopvang in Burgum. Voor 200 vlechtelingen wordt een neetlocatie gebouwd op een van de velden van voetbalclub BCV. Het veld wordt nevens de club dochs net bespielen en is daarom beschikbaar. Begint takkemier met de opvang kleerwezen. Elias B., de man die het vers ziet voor de moord op Aswinta Dijkstra uit Snits, had hem zelfs van het leven beroven in de Veenzenis in Vught. De man werd in 2012 daar 18 jaar zelf veroordeeld. Een jaar eerder hierde de 27-jarige Aswinta Dijkstra deerstutsen. De man had een relatie gehad met de zus van het slachtoffer. De Snitser volleybalvrouwje had voor de Europese beker Gent verslaan met 3-1. In Gent woe Snits de eerste 2 sets. In de tweede set wien de Belgische dames sterker. De vierde set werd weer won door de Snitsers. Op 11 november is de return in Snits. Joen en vannacht is het 8 graden, het is bewolkt en er stiert een zwakke wind uit het zuiden. Morgen zinneskien waar, de temperatuur gaat omheeg, het wordt 15 nee. Joen en vannacht 8 graden, het is bewolkt en er stiert een zwakke wind uit het zuiden. Morgen zinneskien waar, de temperatuur gaat omheeg, het wordt 14 en 15 graden.